De onzekere Jamila en de trotse Sophie zijn twee pleegzusjes. Ze hebben dezelfde biologische ouders, maar sinds baby zijn worden ze opgevoed door rijke pleegouders. Ze zijn allebei gewend aan een luxe leven. Jamila wil namelijk precies zo zijn als de pleegouders. Ze imiteert hun opschepperige gedrag, ze praat net zo bekakt, ze draagt dezelfde dure kleding. Ze luistert klassieke muziek en ze gaat op paardrijles. Jamila is in alles zoals haar pleegouders. Sophie is anders. Ze is eigenwijs en ze heeft zich altijd anders dan haar pleegouders gevoeld. Ze ontwikkelt haar eigen identiteit. Eén die haak staat op die van haar pleegouders. Sophie luistert rapmuziek, ze bokst en ze fitnesst. Maar als ze 18 zijn, verandert hun leven voorgoed. Ze krijgen allebei een brief van hun biologische ouders. Die wonen dan nog steeds in een buitenlandse krottenwijk. En ze stellen dezelfde vragen aan hun dochters. Of ze willen terugkeren naar hun roots, naar hun oorsprong, naar hun echte ouders. De pleegouders van Jamila en Sophie reageren boos en verdrietig, want ze zijn bang om alleen achter te blijven. Ze zetten hun pleegkinderen voor het blok. Als ze bij hen blijven, dan krijgen ze cadeautjes en het verhuizen op veel geld. Maar als ze weggaan, dan is het contact en hun luxe voorgoed voorbij. Jamila en Sophie hebben hetzelfde dilemma, maar ze maken twee tegenovergestelde beslissingen. De pleegzussen twijfelen dus allebei of ze moeten vasthouden aan het luxe en stabiele leven van hun rijke pleegouders, of dat ze moeten kiezen voor avontuur, onafhankelijkheid en hun biologische identiteit. Jamila besluit bij haar pleegouders te blijven. Ze hoopt dat hun financiële stabiliteit haar de vrijheid geeft om haar dromen te volgen. Bovendien denkt ze met dit geld haar arme biologische ouders te kunnen sponsoren. Maar Sophie, zij wil haar eigen identiteit en onafhankelijkheid niet inruilen voor het haar al bekende luxe leven. Dus neemt ze de moeilijke beslissing om afscheid te nemen van haar rijke pleegouders. Ze blijft vasthouden aan haar principe van onafhankelijkheid. 10 jaar later zijn Jamila en Sophie duizenden kilometers van elkaar gescheiden. Maar ze kijken tegelijkertijd in de spiegel. Jamila's spiegel bevindt zich in de luxe slaapkamer bij haar pleegouders en Sophie's spiegel in het armoedige krot van haar biologische ouders. Maar ondanks dit grote verschil zijn hun reacties hetzelfde. Ze zijn in shock door wat ze zien. Jamila heeft zo haar best gedaan om haar pleegouders te imiteren. Hoewel ze zich van binnen, van top tot teen, net zo voelt als hen, ziet ze in de spiegel nog steeds een onzekere Jamila. Een vrouw die in niets lijkt op haar pleegouders. Wie ben ik? Schreeuwt ze uit. Dit realiteitsbesef traumatiseert Jamila en zij twijfelt aan haar beslissing van 10 jaar eerder. Sophie die ziet in de spiegel een ruimte vol chaos en armoede. Als ze denkt hoe anders haar leven eruit had kunnen zien, begint ook zij te twijfelen aan haar beslissing van 10 jaar geleden. In deze serie presenteerde ik je het leven van Aimé Césaire en Frantz Fanon. Door middel van hun bijzondere levensverhalen vertelde ik je ook de geschiedenis van de grond waarvoor ze streden, Martinique en Algerije. In dit derde deel vertel ik je over hun tegenstrijdige ideeën, over dekolonisatie en vrijheidsstrijd en hoe deze ideeën Martinique en Algerije hebben bepaald. Maar in deze video kijk ik verder dan de Franse kolonisator. Ik verleg mijn blik naar de Nederlandse koloniale geschiedenis, in het bijzonder in het Caribische gebied. Ook leg ik je uit waarom sommige kolonies hetzelfde pad als Martinique kozen, terwijl andere kolonies, net als Algerije, onafhankelijkheid verkozen. En ik geef je antwoord op belangrijke vragen. Na deze video heb jij een duidelijker beeld van het thema slavernij, kolonisatie, identiteit en onafhankelijkheid. Het zijn onderwerpen die nu en dit jaar veel in het nieuws zijn. En dan begrijpt ook jij de wereld weer net iets beter. De Nederlandse kolonisatie begint in de 17e eeuw met de oprichting van de Oost-Indische en West-Indische Compagnie. Zoals de naam al zegt, waren kruiden uit Indië, Azië, die we nu voor €1 in elke supermarkt kunnen kopen, de motivatie voor de Nederlanders om over de hele wereld handelsposten te vestigen. De West-Indische Compagnie handelde met een ander populair goed uit die tijd: mensen. De Atlantische driehoekshandel was de focus van de West-Indische Compagnie. Dit zal ik uitleggen.
Vanuit Nederland vertrokken schepen met producten als buskruid en ijzer. Dit werd in Elmina, Ghana, ingeruild voor mensen bij Afrikaanse en Arabische slavenhandelaren. Deze tot slaaf gemaakte Afrikanen werden daarna verscheept naar de Europese handelsposten in het Caribische gebied. Daar werden ze weer verkocht om te werken op de plantages. Op de plantages maakten ze producten als suiker, rum, tabak. Deze waardevolle luxegoederen werden uiteindelijk per schip vervoerd naar het eind- en beginpunt van de driehoekshandel, West-Europa. In 1792 ging de West-Indische Compagnie failliet. Nederland verloor veel van zijn handelsposten. Maar de Nederlandse Antillen en Suriname bleven de Nederlandse kolonies toen het Koninkrijk Nederland in 1813 ontstond, na de Franse bezetting. In deel 1 vertelde ik je dat Europa in 1492 droog, arm en overbevolkt was. Door de rijkdom uit de driehoekshandel verschoof het economisch zwaartepunt voorgoed van Azië en het Midden-Oosten naar het tot dan toe onbelangrijke West-Europa. In de 19e eeuw veranderde het Europese koloniale systeem van handelsposten aan zee in een Europees prestigestrijd om zoveel mogelijk land. In deze periode vestigden de Britten hun wereldrijk waarin de zon nooit onderging, waarin 1 op de 4 wereldburgers Brits onderdaan was. In deze tijd eigenden de Nederlanders Indonesië toe. Deze Europeanisering van de wereld duurde tot en met de 2 wereldoorlogen. Eigenlijk 2 Europese burgeroorlogen, deels gemotiveerd door jaloezie over kolonies. En daarna zal het gulzige, steeds naar meer verlangende Europa zichzelf uiteindelijk opblazen. In deel 2 sprak ik over de nieuwe tijdsgeest na de Tweede Wereldoorlog. Gekoloniseerde landen zagen dat hun Europese kolonisator kwetsbaar was. De Verenigde Staten werden de nieuwe supermacht. Kolonisatie raakte uit de mode. En de onafhankelijkheidsstrijd werd overal populairder. Op 17 augustus 1945 riepen Indonesische nationalisten de onafhankelijkheid uit en Nederland weigerde de kolonie, waar 100.000 Nederlanders naartoe verhuisden, op te geven. Een bloedige oorlog was het gevolg. Die duurde tot 1949 en bijna 100.000 mensen het leven kostte. Maar de andere Nederlandse kolonies in de Cariben kenden een totaal andere dekolonisatie. In 1954 maakte Nederland van Suriname en van de Nederlandse Antillen autonome landen binnen het Koninkrijk. Suriname werd onafhankelijk. Suriname in 1975, zonder strijd en in overleg met Nederland. Nederlandse Antillen konden vanaf 1970 verschillende keren stemmen voor onafhankelijkheid. De uitkomst was steeds dat de overgrote meerderheid, op wat voor manier dan ook, onderdeel van Nederland wilde blijven. In de vorige 2 delen zag je hoe de kolonisatie, de Franse overheersing en de dekolonisatie, het kolonieafzijn, verliep in Algerije en op Martinique. Algerije werd in 1962 onafhankelijk, na een zeer bloedige oorlog met de Franse overheerser. Zoals je misschien ziet zijn er veel gelijkenissen met de Indonesische dekolonisatie van 10 jaar eerder. Fanon had zich aangesloten bij het Algerijnse verzetsleger en hij vond geweld gerechtvaardigd. Martinique kreeg 3 jaar eerder onafhankelijkheid juist in de schoot geworpen. De Franse president Charles de Gaulle stelde de Martinicaanse bevolking toen namelijk voor het blok met een referendum. Ze konden kiezen tussen onlosmakelijk onderdeel blijven van Frankrijk of onafhankelijk worden. 95% van de Martinicanen koos voor het eerste. Waarschijnlijk zie je weer een overeenkomst met de Nederlandse Antillen. Martinique stemde tegen onafhankelijkheid op stemadvies van de belangrijkste politicus van het eiland, Aimé Césaire. Fanons oud-leraar, degene die hij ooit idealiseerde, maar die hij nu zwaar bekritiseerde. Hoe tegenstrijdig ook, de ideeën van Césaire en Fanon hebben hetzelfde startpunt. Namelijk hun zware kritiek op het koloniale systeem en op de negatieve gevolgen ervan. De poëet Césaire beschrijft dat de Martinicaan gezien wil worden als een blanke Fransman, maar door de blanke Fransman juist ontmenselijkt wordt als een gekoloniseerde, donkergekleurde nègre. De psycholoog Fanon schrijft dat de donkergekleurde Martinicaan zich hierdoor dubbel moet bewijzen. Eerst aan zichzelf en vervolgens aan de blanke Fransman. Dit zou volgens hem leiden tot een minderwaardigheidscomplex en tot zelfhaat. Maar deze koloniale erfenis, die ik in het eerste deel duidelijk maakte, beperkt zich niet tot Martinique. De Curaçaose poëet Nifa Ansano vertelde pas geleden het volgende over haar eiland Curaçao.
Mijn klasgenootjes zeiden, ik ben geen Afrikaan. De meerderheid op Curaçao wilde tot een paar jaar terug zich niet identificeren met het Afrikaan zijn. Herinner je nog de anekdote van die andere poëet, Césaire, die ik in deel 1 vertelde? Maar volgens Ansano zijn er ook subtielere overblijfselen. Als wij ouders of leraren tegenspreken, kijken we hen nooit aan in de ogen. Vaak het kolonialisme en het slavernij wordt door elkaar heen gehaald, terwijl ze een onderdeel zijn van elkaar. Als je als tot slaafgemaakte geen recht had om iets te zeggen omdat je zwart was, die racismeprocedure is verder doorgesiepeld in wat er daarna kwam. Dus dat mijn grootouders de fraters niet mochten aankijken omdat je kind bent, omdat je zwart bent, in vergelijking met wat Nederland wil van assertiviteit. Minder subtiel is de relatie tussen de status en de huidskleur. De verdeling tussen zwart, bruin en lichtbruin is tot op de dag van vandaag een ding. Dit idee stamt nog uit de tijd van de slavernij, waarin je meer mogelijkheden had als je een lichtere huidskleur had. Het gevolg is een minderwaardigheidscomplex bij de Antillianen en institutioneel racisme op het eiland. Dit is ook te zien in de druk die de gemeenschap uitoefent om een blanke man of een blanke vrouw te zoeken, zodat je je kinderen een betere toekomst kan bieden. Of door je haar te stijlen, want dat is goed haar. Hoe te ontsnappen uit deze koloniale valstrik? Volgens Fanon was de revolutionaire onafhankelijkheidsstrijd de enige oplossing. Alleen zo kon de gekoloniseerde ontsnappen aan ontmenselijking en alleen zo kon hij zijn identiteit terugkrijgen. Algerijnse vrijheidsstrijd, dat was zijn inspiratie en zijn bewijs. En daarom voelde hij zich thuis in Algerije en niet op Martinique. Want op zijn geboorte-eiland, daar miste hij strijdlust. Psycholoog Fanon gaf ook een verklaring. Het ontbreken van strijdlust kwam door de manier waarop de slavernij was verdwenen op het eiland in 1848. De slavernij verdween namelijk niet omdat de bevolking in opstand was gekomen, maar het was een cadeautje van de Franse bezetter. Ook in de Nederlandse kolonies was het de Nederlandse meester die de slavernij afschafte. Maar ik ben het niet helemaal eens met Fanon. Zo waren er wel degelijk grote slavenopstanden in Suriname. Curaçao. En ook op Martinique. Maar waarom waren deze opstanden weinig succesvol? De slavendrijvers hadden uiteindelijk een koloniaal leger achter zich staan. Maar daarnaast, de slaven zelf kregen de kans niet om één front te vormen. Ze waren gevangenen op hun eigen plantage. Ze woonden nooit één culturele groep. En doordat de slavendrijver de slaven op zijn plantage verdeelde in verschillende rangen, om het gebrek aan strijdlust in de Cariben uit te leggen, denk ik aan een ander koloniaal cadeautje. Eén waarvoor de Antillianen ook niet hoefden te vechten. Toen Frankrijk de slavernij in 1848 afschafte, kregen alle zojuist vrijgeworden tot slaafgemaakte Martinicanen tegelijkertijd het Franse staatsburgerschap. Frankrijk was hier uniek in. Pas in 1892 gebeurde hetzelfde in de Nederlandse Cariben. Maar zoals ik al aantoonde, de praktische ongelijkheid en het racisme bleef bestaan. Het hoogste doel van de Antillianen werd daarom werkelijk gelijk behandeld worden. Net als de andere staatsburgers in Frankrijk of Nederland. De al problematische zoektocht naar de eigen identiteit raakte naar de achtergrond. Het toppunt van de nationale trots was niet het Martinicaans of Curaçao zijn, zoals in Algerije of Indonesië wel gebeurde, maar was gelijk behandeld worden als een Nederlander of Fransman. Fanon schreef: het blijft een Franse meester die de focus blijft van de daden van de Martinicaanse slaaf. Na de afschaffing van de slavernij ging de psychologische slavernij door. Dekolonisatie volgens Fanon was dus strijd en revolutie. Volgens een écriture van Césaire was cultureel zelfbewustzijn de oplossing. Maar zoals ik al uitlegde, ontbrak het ook daaraan op Martinique. Dekolonisatie was volgens Césaire dus geen fysieke, gewelddadige revolutie, maar een persoonlijke en innerlijke strijd. Tijdens de Tweede Wereldoorlog, waarin de idealistische Fanon zijn leven voor Frankrijk gaf, was Césaire verbannen naar Haïti.
En daar ontdekte hij hoe hoog het prijskaartje van onafhankelijkheid de revolutie was. Het leidde tot chaos en armoede. Césaire besloot een doelgerichte en effectieve politicus te worden, met als hoofddoel het binnenhalen van de grootste voordelen voor zijn volk. En dit is dan ook de disclaimer van zijn departementalisatiewet uit 1946, die van Martinique een onderdeel van Frankrijk maakte. Want gelijkheid in de grondwet moest wel eindelijk economische gelijkheid betekenen. Met andere woorden, dezelfde lonen, dezelfde uitkeringen en dezelfde levensstandaard als in Frankrijk. Want Césaire concludeerde, van principes, daar eet de Martinicanen geen brood van. Fanon concludeerde, geen brood, maar het terugkrijgen van het land. Dat is de belangrijkste zelfwaarde van een volk. Dit betekende dat elk aspect van het koloniale systeem moest worden uitgeroeid. En daarna kon iets nieuws, iets welvarends opgebouwd worden. Fanon vond dat politici als Césaire het koloniale denksysteem dus in stand hielden door samen te werken met de kolonisator. Sterker nog, ze gaven de kolonisator een alibi voor een nog strakkere overheersing. Césaire en Fanon zouden allebei gelijk krijgen. In zowel Algerije als in Indonesië volgde er na de onafhankelijkheid een periode van chaos met veel geweld, politieke onrust en economische teruggang. Martinique kreeg niet de economische gelijkheid die Césaire had gehoopt. Dezelfde lonen en uitkeringen op Martinique, dat vond Frankrijk te duur. Frankrijk zat in een kostbare wederopbouw na de oorlog. Maar omdat Martinique een Frans departement was geworden, werd de bemoeienis van Parijs wel groter. Is Martinique ook in dit geval te vergelijken met de Nederlandse Caraïben? Nederland maakte van de Nederlandse Caraïben in 1954 autonome landen binnen het Koninkrijk. Dus geen provincie zoals Martinique was geworden. Nederland en de Nederlandse Antillen hadden dus ook geen gelijke wetgeving. Maar de overheersing door Nederland was daar dan ook minder strak dan die van Frankrijk op Martinique. Maar als op de Nederlandse Antillen de vraag om economische gelijkheid groter wordt, dan groeit tegelijkertijd de bemoeienis van Nederland op de eilanden. Na Fanons dood stond op Martinique een nieuwe generatie op. Deze generatie was wel strijdbaar. Ze riepen op tot onafhankelijkheid. Enkele pleegden zelfs aanslagen. Fanon was een groot voorbeeld. En sommigen van hen hadden net als hem meegevochten in Algerije. Maar uiteindelijk doofde dit vuur op Martinique. Dit alles wakkerde het vuur in Césaire juist weer aan. Dankzij zijn hernieuwde felheid kreeg Martinique het beste van twee werelden. Meer autonomie en meer gelijkheid. Hogere lonen en uitkeringen. Tegenwoordig zijn er nog 60 landen zoals Martinique en Curaçao. In 2020 is wetenschappelijk onderzocht waarom deze oud-kolonies niet voor onafhankelijkheid hebben gekozen. Zal dit onderzoek een ander licht werpen op de ideeën van Césaire en Fanon? Deze 5 factoren beïnvloeden de vraag om onafhankelijkheid. Zien jullie ook wat hieruit duidelijk wordt? Bijna al deze landen liggen in tropische of extreem koude gebieden. Opvallend is dat ze door hun ligging bijna allemaal in de komende 50 jaar problemen gaan krijgen door de opwarming van de aarde en de stijging van de zeespiegel. Door deze ligging waren en zijn deze landen nooit populair geweest bij de Europeanen om naartoe te verhuizen. De meeste landen zijn sowieso erg klein of erg dun bevolkt. Deze landen hadden er dramatisch anders uitgezien zonder de Europese kolonisatie. Al deze landen hebben een hogere levensstandaard dan hun onafhankelijke buurlanden. Tegelijkertijd zijn ze allemaal armer dan het moederland. De bevolking blijft continu tevreden met de politieke situatie van hun land. Palau is het laatste voorbeeld dat onafhankelijk werd. En dat gebeurde in 1994. Dat het zo lang geleden is, dat zegt al genoeg. Wat valt hier dus uit op te maken? De landen voelen zich te klein en te kwetsbaar om onafhankelijk te worden. Hun toekomst is onzeker door klimaatverandering. Door hun afhankelijkheid zijn ze rijker dan hun onafhankelijke buurlanden.
Daarnaast laat een ander wetenschappelijk onderzoek zien dat de gezondheid en levensverwachting van mensen in landen als Martinique en Curaçao beter is dan die van de onafhankelijke buurlanden. Dit heeft 3 oorzaken. Onafhankelijkheid zorgt in het begin vaak voor economische teruggang. Onafhankelijkheid zorgt in het begin vaak voor onrust en geweld. Onafhankelijkheid zorgt in het begin vaak voor zwak bestuur. Maar let op, dit is het halve verhaal. De keus tegen onafhankelijkheid blijkt altijd gebaseerd te zijn op verstand. Het komt nooit vanuit het hart. Dit is de motivatie op Curaçao, om afhankelijk van Nederland te blijven. Economische steun, veilige grenzen, Nederlands paspoort, Nederlands toezicht op lokaal bestuur. Césaire zei over Martinique het volgende. Martinique overleeft het niet zonder Franse overheidshulp. We kunnen anders niet eens een derde van de ambtenaren betalen. Deze woorden van Césaire zijn veelzeggend. De overheid, de hoeveelheid ambtenaren, de publieke sector is ontzettend groot. Te groot op Martinique en op Curaçao. Het belemmert de lokale economie. En als jongere op deze eilanden word je rijker als ambtenaar dan als ondernemer. En deze verslaafde afhankelijkheid belemmert dus ook onafhankelijkheid. Precies waar Fanon voor waarschuwde. Tot slot, ook al zijn mensen in deze landen rijker en gezonder dan mensen in de onafhankelijke buurlanden, ze zijn nog altijd armer en ongezonder dan hun medestaatsburgers in het moederland. En dit gevoel van ongelijkheid leidt tot woede bij veel mensen. En kan net zoals op Martinique gebeurde, na Van ons dood, soms wel leiden tot een roep om onafhankelijkheid. De wereld waarin Césaire en Fanon werden geboren is in alles anders dan onze wereld. In bijna alles. Martinique hoort nog steeds bij Frankrijk. De grootste verandering is misschien wel te zien in West-Europa zelf. Tijdens het leven van Césaire en Fanon was West-Europa alleen in naam de bakermat van de mensenrechten. Césaire, Fanon, de Algerijnen, de Indonesiërs. Ze zagen het allemaal dat deze westerse waarden in de praktijk holle waarden waren. De eeuwen die voor Europa goud blonken, kleurden voor de Antilliaanse Afrikanen slavenbrons. Maar sinds kort kijkt West-Europa wel oprecht naar zichzelf in de spiegel. En eindelijk beoordeelt Europa nu zijn geschiedenis naar de mensenrechten die het zelf als onderdeel beschouwt van dezelfde eigen geschiedenis. Maar ondanks al het negatieve wat te zeggen is over de Europese geschiedenis, en dat heb ik ook gedaan in deze 3 delen, verdient ditzelfde Europa daarom ook een zeer grote pluim. Ja, de Europese kolonisatie en slavernij was bruter dan die van andere culturen. Kolonisatie en slavernij waren destijds onderdeel van haast elke cultuur op de wereld. Maar de Europeanen waren ook de eerste die destijds de slavernij afschaften. Maar met excuses hiervoor is Europa niet de eerste. Een ander werelddeel ging er namelijk voor, al 20 jaar geleden. Het continent dat het meeste door Europa had geleden, Afrika. In 1999 was Benin het eerste land dat excuses aanbood voor hun aandeel in de grootste misdaad ooit. Op de vraag of hij excuses van Frankrijk verwachtte, reageerde Fanon trouwens negatief. Hij zei, ik ben geen slaaf van de slavernij, die mijn voorvaderen beroofde van hun menselijkheid. Ik ben mijn eigen fundament, niet van de zwarte en ook niet van de blanke. Fanon weigerde zich dus slachtoffer te voelen. Hij wilde zelf verantwoordelijkheid nemen. Voor ons mening over slavernij-excuses staat wat mij betreft symbool voor het soms heftige debat over kolonisatie en slavernij. De Europese kolonisatie heeft ook veel goede zaken naar andere werelddelen gebracht. Democratie, infrastructuur, rechtspraak, industrialisatie. Maar doet dat wat af aan hun beestelijke gedrag? Geschiedenis is geen exacte wetenschap. Een wiskundige waarheid, een goed of fout, dat bestaat dus niet. Ook niet in het geval van de ideeën van Césaire en Fanon over onafhankelijkheid. Geschiedenis is anders. Het vertelt verhalen. En daarin verschilt de mens van het dier. Mensen zijn verhalenvertellers. En het vertellen van verhalen, dat is de grootste kracht van de mens. Het sticht wereldrijken waarin de zon nooit ondergaat. En het verspreidt religies. Sneller dan de mens kan bewegen. Positief verhaal, dat laat mensen boven zichzelf uitstijgen. Maar een negatief verhaal ontmenselijkt de ander. De Martinicaanse vulkaangrond heeft 2 van de beste verhalenvertellers ooit voortgebracht. Aimé Césaire en Frantz Fanon.
Hoewel de een geëerd zou worden door de koloniale elite en de ander door het gekoloniseerde verzet, hebben zij samen met hun verhalen Martinique, Algerije en elke gekoloniseerde een nieuw fundament gegeven. Een nieuwe identiteit. En daarom leven ze allebei nog altijd voort. Jamila en Sophie zijn inmiddels 2 oude vrouwen geworden, als ze elkaar weer ontmoeten. Jamila had een luxe leven, maar ze bleef altijd afhankelijk van haar pleegouders. En ze vond nooit haar eigen identiteit, ook al deed ze zo haar best om op haar pleegouders te lijken. Sophie, zij had naar haar principes geluisterd en zij voelde zich eindelijk ergens thuis. Maar ze leefde in chaos en armoede. Als ze elkaar weer zien, dan zijn ze tegelijkertijd in shock. Ze beseffen tegelijkertijd dat hun hele leven gebaseerd was op een oude, vergane identiteit. Want als ze elkaar in de ogen aankijken, dan zien ze dat hun echte identiteit de optelsom is van hen beiden. Dit realiteitsbesef maakt hen echt gelukkig.